Allora che è molto bene che Questa qua va comprata e si mano per
Dames en heren, welkom in Amsterdam. Wilt u blijven zitten totdat de verlichting van de bordje stoel niet meer vast uit is? En vergeet niet om uw eigendommen uit de stoelzak en bagagebakken mee te nemen voordat u het vliegtuig verlaat. Denkt u er ook aan dat de handbagage uit de bagagebakken kan vallen wanneer u deze opent. Wij danken u dat u heeft gekozen voor KLM en wij hopen dat u ondanks de vertraging toch nog een prettige vlucht met ons heeft gehad. Deze vlucht is verzorgd door KLM in samenwerking met haar partners. Namens KLM en SkyTeam Partners wensen wij een prettig verblijf of een goed vervolg van uw reis toe. Ladies and gentlemen, welcome to Amsterdam. Please remain seated until the fasten seatbelt signs have been switched off. And be sure to remove any personal belongings from your seat pocket and the luggage bins before leaving the aircraft. Please be careful when opening the luggage bins, hand luggage may fall out unexpectedly. We thank you for choosing KLM, and we hope that despite the delay you still had a very pleasant flight with us. On behalf of KLM and SkyTeam Partners, we wish you a very pleasant stay. If you're traveling further, we wish you a very safe trip. Ja. Zij dan het midden.